Het Kjelle Diekje in Ljouwert wie het decor voor het officieuze WK Kworbal voor spelers onder de 19 jaar. De deelnemers komen uit 15 landen over 4 continenten. Een record. Een verslag van Frederik Wijma. Deze vlaggen hangen er voor het eerst. De Dominicaanse Republiek uit Midden-Amerika. Zij waren de verrassing van het toernooi. Na de winst op landen als Rusland, Engeland en ook Duitsland stiert de Dominicaanse Republiek als debutant in de strijd om het derde plak. Chinees Taipei is al jaren een top 3 ploeg en ze rennen in de eerste helft uit naar 3-5. In de tweede helft liet de Dominicaanse Republiek zien dat ze grote mogelijkheden hebben in deze sport. Maar een mix van talenten uit het basketballen en het handbal hebben ze in recordtijd een sterk kworbelteam zet. Ze verliezen eervol van Chinees Taipei met 15-12 en liet je een onweest voor de toekomst. Ja, en nou je dan weet dat ze 4 tot 8 maanden kworballen, wat wij jaren. Nou, dan, ze komen uit de orensporten en dat kan wel zien. Ze zijn atletisch en ze kunnen aardig mooi een bal omgaan. En ze het speel ze heel goed oppakt. En een 4e plak eindigen, ja, dat is super natuurlijk. De finale gaat tussen titelverdediger Nederland en aartsrivaal België. Nederland begint sterk en komt met 4-0 voor. Doelpunt Matthijs den Ouden. Hij werd ook de speler van het toernooi. Bij het skoft stiert Oranje comfortabel voor met tredje zoon. Toch deze treffer van Kevin Dick. In de tweede helft komen de Belgen lijkt wel sterk waarom. Levi van den Dijken scoort 14-10. Bij Oranje speelt het hier in Fries mee. Mijn nummer 9 is het Leander Zwolle uit Wolvergeer. Hij speelt bij DOS 46. En Zwolle brengt het verschil weer op 5 goals. De Belgen komen zelfs weer op 1 punt, 16-15. Maar daarna speelt het Oranje van bondscoach Leon Simons het knap uit. Oranje wint de finale met 22-18. En dus blijft de beker in Nederland. We hebben het hele seizoen ervoor gewerkt eigenlijk. We trainen er als team voor. En je gaat een heel proces in met elkaar. En ja, het is eigenlijk elke maandag trainen, hard werken. En het is echt niet slappe benen, het is gewoon hard werken, elke training maar weer. En dan, ja, als je wereldkampioen wordt en dan is de beloning, dat is super.